voor mijn mama. En ik heb eigenlijk een heel tof ideetje om het in te pakken. Zullen we dat samen doen? Ja. Ja? Oké, super. Leuk, hè? Ik denk dat jouw mama dat super leuk gaat vinden, hè? Ja. Ja? Ah, wel, en nu is het aan jullie. En klaar. Ho, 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 Merry Christmas!